Welkom. De familie Amin zit gezellig bij elkaar op een bank. Ze samelen haren voor een lange reis naar Limburg. Daar speelt Revan een wedstrijd met het Nederlands elftal voor spelers ontzandjenier. Omdat het waar in het zuiden net al te best liep, had zus Afin nog even contact met haar broer. Ik vroeg even of de wedstrijd nog doorging en hij zei tot nu toe wel. Dus, En hij speelt? Ja, hij wist de opstelling nog niet, maar de trainer had me wel verteld dat hij speelt. Voordat we die kant uitgaan, liet Huid Amin uit de slipkamer van Revan nog zien. Daar staan een protte foto's onder oren uit de tijd dat hij nog bij Frisia in Ljouwert speelde. Maar ik Huid koe een aardig baltje traapje. Ik heb zelf een hoger niveau gespeeld in eigen land. Natuurlijk in Irak. Ik ben Koerd, kom uit Koerdistan. Maar ik heb in een Eredivisie in Irak gespeeld. 7 jaar, maar nooit kampioen geweest. 1 keer derde plaats. 1 keer beker gewonnen. Revan had het dus net van een vreemde. Maar hij waard al wel een paar keer kampioen. Onder oren met Heerenveen C1 2 jaar lien. Als Revan met deze vrije trap om de basis zit van het kampioenschap. We rond naar Joetedij, want het is tijd voor de lange autorit naar Limburg. Het is nou haast 15 jaar geleden dat Khalid Amin met zijn gezin vlechtje maast uit Irak. Geen makkelijke tijd. Door de politiek en door de Saddam Hussein hebben heel erg gehad. Dat was door de hele slechte situatie. Ik moet heel snel. Ik heb me gevlucht in Noord-Irak en Koerdistan naar een Turkije. Vanaf Turkije hier in Schiphol terechtgekomen. Dat is heel moeilijk. Dat de situatie die wij hebben gehad, dat kan niet erger. Dat was zo erg. Maar ik wil niet ook herinneren die tijd. Laten we het maar over fleuriger zaken hebben. De voetbalcarrière van zo'n Revan. Onderwijs hebben we mooi even tijd om het grote dilemma van de familie Amin aan te kaarten. Revan voetballt nou bij Heerenveen, maar Arsenal, Anderlecht en PSV zitten achter hem aan. Voor mijzelf wil ik graag bij Heerenveen blijven. Is het dichtbij. Ik wil graag eens elke avond thuiskomen. Ik kan niet hem missen. Voor mij echt moeilijk. Ik vind ook te vroeg als hij weg naar een buitenland is. Ik heb hem gehoord ook heel veel mensen naar een buitenland of zo vroeg ze hebben niet gehaald. Ik vind dit ook Heerenveen een mooie club. Maar wij geven alleen advies, moet hij zelf kiezen. Dus wij gaan niet zeggen, moet jij zo doen of zo doen. Na 3,5 uur komen we aan in echt. Revan is dan al begonnen aan de warming-up. Hij maakt zelfs de karmaatje van zijn toekomst. Maar wat nou als hij kiest voor Arsenal? Moet de familie Amin dan opnieuw verhuizen naar een oorlog? Ik vind het ook moeilijk. Ja, ik woon 14 jaar in Leeuwarden, bijna 15 jaar. Dus wij zijn echt gewend in Friesland. Het is een hele mooie regio en een mooie stad. Je wilt niet nog een keer verhuizen? Nee, eigenlijk niet. Maar als blijft hij een paar jaar, dat kan hij zelf al. Als hij wil waarheen, dat maakt niet uit. De grote vraag is, wat vindt Revan zelfs? Wat wil hij en waar zoekt hij zijn toekomst? Bij Heerenveen gaat het goed, maar het boeteloon lokt. Ja, tuurlijk. Het is aantrekkelijk. Maar je moet doen wat verstandig is. Want ik ben nog jong, denk ik. En een grote club betekent niet betere ontwikkeling. En daar gaat het uiteindelijk om. Dus je kiest ervoor om nog wat langer bij Heerenveen te blijven? Ik heb het naar mijn zin. Maar we zien wel wat er gebeurt. Je houdt je wel een beetje op de vlakte. Ja, ik kan nog niet echt keuzes maken. Ik denk dat ik die ook met mijn familie moet maken. Wat het beste is. Wat ook prettig voelt. Maar zoals ik zeg, ik heb het nu naar mijn zin bij Heerenveen. En we zien wel wat er van gaat komen. Revan voetballt onopvallend, maar wel goed. Dat is zijn taak als verdedigende middenvelder. De wedstrijd tussen Nederland en Italië is spannend. Heitemem liep je bot mooi. Ja, beste man, man! Oh, joi, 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 joi. Nederland krijgt kans op kans, maar er wordt maar net scoort. Heitemem Amin wordt gek op de tribune. Ah, ja, op de lijn weggehaald, man. Oeh. Op de lijn, hè? Ja, echt op de lijn weggehaald. De ouders van Revan hoop je dat haar zoon nog een skofje dicht bij haar in de buurt blijft. Ja, ik denk dat ik het ook het liefst heb. Want ja,
je gaat naar huis, je hebt mama's eten weer en je kan weer lekker op je eigen bed slapen. Het is toch anders dan dat je ergens aankomt en je moet alles zelf doen en je mist je moeder. Ja! Oeh, weer man! Niet te geloven man, niet te geloven. Uiteindelijk wordt Rewan wisselen. Het staat nog 0-0 en Nederland moet winnen om naar het EK te gaan. Er worden meer risico's genomen. En als de wissel er maar te krijgen had of net, op het moment dat Rewan eruit is, scoort Italië. De dream van het EK spot uiteen, maar van Rewan bloedt een oorendream gewoon oranje. Uiteindelijk droom ik op het hoogste podium en ik denk dat dat Champions League is. Ja, dat is nogal een droom. Dan is Arsenal een goede stap, of niet? Jawel, maar je moet die wel op een goede leeftijd maken, denk ik. Ja, maakt dat het ook zo moeilijk? Ja, natuurlijk. Het is wel aantrekkelijk. Maar ik denk dat je daar ook je familieleden voor hebt die dan de goede keuzes laten maken. Het wordt is onrewan, die het maar helpt van zijn familie in kwarten de knoop terughakken mat, waar het zijn sportieve toekomst leidt.